Als mensen beginnen met schreeuwen van het Friesk, dan zetten ze altijd oereldakjes op. Nou, dat hoeft net, want er zijn een paar hele duidelijke regels voor. Kom vandaag! Ja. Kaf, waarschuw niet meer. We beginnen met de E-dakje. Die staat altijd voor de E-klank. Eigenlijk in bed en staat. Als zo'n woord, zoals bed of staat, langer maken wordt, dan zullen we wel eens dat die lange E vervalt en een kwarte E wordt. Zoals bij bed krijgen we bedje en net bedje. Dan hebben we nog 3 gevallen. En daar hebben we wel een lange E-klank, maar dan schreeuwen we net een dakje op de E. Dan gaan we naar de A-dakje en de O-dakje. Die worden beide gebruikt voor dezelfde klank, dat is de lange A. De A-dakje hebben we bijgelijks in het woord oud en koud. En de O-dakje hebben we bijgelijks in ralje. Dat was de laatste keer. Nog beter schreeuwen leren? Volg je van januari zo een kwarte cursus Schreeuw maar Friesk. Sjog op afoek.nl